Wist je dat we meestal meer lijden onder wat we ons inbeelden dan onder wat er werkelijk met ons gebeurt? Als je bang bent om te lijden, lijd je al aan angst. Een zeer wijze filosoof zei dat. En hij had gelijk ook. Vertel me hoeveel slapeloze nachten je hebt doorgebracht met nadenken over alles wat er mis kon gaan, alleen maar om te zien dat er niets gebeurde. Wij lijden wanneer we problemen voorspellen die misschien nooit zullen komen, en te midden van die angst offeren we een van onze meest waardevolle toestanden op: rust en vrede. Kijk, wanneer de pijn komt, wordt die onder ogen gezien, maar de angst voor pijn steelt elk moment voordat het überhaupt gebeurt. Het ergste is dat het meestal nooit gebeurt, maar we lijden al om iets dat niet bestond. Het leven is te kort om het te verspillen aan lijden over dingen die alleen in ons hoofd bestaan. Leer op tijd onzekerheid los te laten, want uiteindelijk is de waarheid: lijden vooraf voorkomt niet dat je valt, maar het berooft je wel van de kracht om op te staan. Gewoon, dit zit.